Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. En niet zozeer die oorlog zelf, maar eigenlijk de standpunten van de NAVO en de VS. En eigenlijk ook wel van Europa. In dat verhaal, in de standpunten richting de gesprekken die tussen Rusland en Oekraïne zouden moeten plaatsvinden, maar die lijken te gaan plaatsvinden tussen Rusland en de VS, zijn de meningen nogal verdeeld. En dan zeg ik het heel netjes. Zelfs binnen het Witte Huis, binnen de regering Trump, zijn de meningen extreem verdeeld. Er zijn de politici van de oudere stempel die denken in het kader van Rusland is een kamp en Amerika is een kamp. En we moeten dus zorgen dat Amerika sterk blijft. En er is een, denk ik, sterkere stroming binnen het Witte Huis. Zegt wij zijn anders. Wij willen vriendjes zijn met Rusland. Wij vinden Poetin een fantastische vent. En wij willen dus eigenlijk dat Rusland deze oorlog min of meer wint. Ze kunnen het niet winnen door Oekraïne helemaal te veroveren, maar laten ze dan maar houden wat ze al hebben. Trump zelf is pro-Rusland. We weten nog steeds officieel niet waarom. Ik weet wel dat hij in de jaren 90 helemaal volgepropt zat met Russische leningen. Dat was Trump. Toen de tijd. Daar is hij eigenlijk nooit echt van afgekomen. Mogelijk dat dat in Trump 1, die periode, dat boven zijn hoofd hing. Want hij heeft gewoon Russisch geld. Dat heeft hij altijd gehad, sinds de jaren 90, misschien zelfs wel jaren 80. Maar zeker jaren 90, toen die Russische oligarchen eigenlijk mee kwamen. Ja, die hebben hun geld bij Trump gestopt. En ja, daar is Trump mee aan het werk gegaan. En eigenlijk was Trump gewoon een grote witwasoperatie. Trump die heeft verschillende casino's in de mist laten lopen. Heeft een universiteit gehad, heel veel dingen. Het ging allemaal mis en nooit werd hij er armer van. Dus eigenlijk was het gewoon een enorme witwasoperatie voor de Russische maffia. Maar daar is hij nooit voor gepakt. Net zoals hij voor alle andere dingen nooit echt is gepakt of gestraft. Dus Trump is pro-Rusland, maar lijkt nu zelf een iets onafhankelijkere koers te willen lopen. Maar zijn MAGA-vriendjes binnen de regering, die zijn erg pro-Russisch. En Pete Hegseth, die totaal, maar dan ook totaal geen ervaring heeft in hoge politiek, die is nu de man die naar de NAVO toe is gegaan. En die heeft al gezegd van, maar Rusland mag wel houden wat ze hebben willen. De onderhandelingen zijn nog niet eens begonnen. En hij zegt dat al toe. Ja, zo'n man is een drama natuurlijk voor alle andere politici. En dan betekent het van dit moet je gewoon loslaten. Dan moet Europa gewoon zeggen van dan moeten we maar zonder Amerika. Want met zo'n sukkel kan je gewoon helemaal niks doen. Hij begrijpt niet de eerste delen van de politiek, van de onderhandelingen. En Oekraïne heeft juist een stuk van Koersk veroverd om dus echt te kunnen onderhandelen. Nou, door Pete Hegseth is dat eigenlijk al onmogelijk gemaakt. Want die heeft al gezegd van wat jij hebt, mag je houden. Dan is het geen vrede. Laat het duidelijk zijn. Uiteindelijk wil Rusland heel Oekraïne. Daar is Poetin eigenlijk heel helder in geweest. Daar is hij nog steeds helder in. Dan gaat hij nu akkoord met het feit dat hij maar 4 provincies te pakken krijgt. Oké, waarom gaat Poetin daarmee akkoord? Ze hebben de kracht niet om de rest te veroveren. Dus Poetin zal, zodra het weer vrede is, zijn leger keihard moeten gaan opbouwen om over een paar jaar, en dat kan 3 jaar zijn, dat kan 8 jaar zijn, om dan weer toe te slaan en dan te hopen dat de ruzie tussen Amerika en Europa zo hoog is opgelopen dat er geen sprake is meer van een NAVO, dat die Oekraïne alsnog helemaal kan veroveren. Nou, dat hangt ons boven het hoofd. En dat is niet dat je zoiets verzint. Nee, we hebben dat eerder gezien. We hebben dat gezien in de eind jaren 30 met Duitsland. Eigenlijk een scenario wat hier wel op lijkt. En als je een dictator een klein beetje geeft, dan wil hij de rest ook. En Poetin is er altijd al heel duidelijk in geweest. Poetin vindt dat Oekraïne gewoon nep-Russen zijn en dat dat dus Rusland is. Dat is typisch Poetin. Dus die gaat heus niet akkoord met maar 4 provincies. Dan heeft het er alleen maar als opzetje naar de rest. En dat moeten we hem dus niet geven. Wij moeten die oorlog niet willen hebben. Want zou die oorlog dan komen over een paar jaar, dan krijgen we gewoon 25 miljoen Oekraïners hier als vluchteling. Dat wil toch niemand? Dat willen die mensen zien. Maar wij willen dat toch hier ook niet. We zitten hier in mijn woonplaats. Er moeten 192 plekken komen. Nou, ze staan nu al helemaal vol. Maar dat kan allemaal niet. Diep triest natuurlijk voor met name ook die vluchtelingen. Dat je zo
onaardig wordt ontvangen. Maar let wel, als straks Rusland helemaal Oekraïne krijgt, dan praten we niet over 192 in een dorpje. Dan praat je er gewoon over 3000. Want het gaat wel over 25 miljoen man die er dan bij komen. En die willen heel graag naar Duitsland, Nederland. Ja, en misschien ook wel België. Dat zijn natuurlijk hartstikke interessante landen. Want wij zijn relatief hartstikke rijk. Het ziet er prachtig uit. En daar willen ze wel heel graag heen. Ze willen veel minder graag naar een Hongarije of naar een Polen, waar ze helemaal niet zo vriendelijk worden bejegend. En dan is Polen nog zo vriendelijk om er zo nu al 1 miljoen te hebben. Terwijl wij dat nog niet in de buurt van komen. Dus in die zin mogen we best wel wat verwachten als het verkeerd loopt. Ik weet niet hoe dit nu met die onderhandelingen gaat lopen. Want uiteindelijk is Rusland echt tevreden met een staakt het vuren. Gaat Oekraïne überhaupt akkoord met zoiets? Want Oekraïne is sterk genoeg om de Russen tegen te houden. Maar als dit zo doorgaat, dan zou Oekraïne ook sterk genoeg kunnen worden om de Russen weer te verdrijven. Zover is het nog niet. Maar als je ziet hoe het Russische leger er nu bij staat, bij sommige aanvallen zie je gewoon dat de Russische soldaten met krukken lopen. Om maar soldaten te hebben, sturen ze die mensen die op krukken lopen ook naar het front. Dat is geen teken van kracht. Dus hoe lang kan Rusland het dan nog volhouden? In die zin zou Oekraïne zo lang mogelijk die gesprekken moeten rekken. Dat in ieder geval. En ja, toch ook wel zo snel mogelijk toch wel laten zien van hé, maar wij hoeven hier helemaal niet mee akkoord te gaan. Wij hebben de kracht om meer te doen. Nou, we zien nu de laatste week al enkele plaagstootjes terug. Maar Rusland is op andere plekken ook nog steeds aan het aanvallen. Als we kijken naar de laatste 2 weken, dan is de hoeveelheid grond die Rusland heeft gewonnen, is niet groter dan de hoeveelheid grond die Oekraïne terug heeft veroverd. Dus er is al sprake van een kentering. Als we kijken over weken verhaal. Ja, dan is het de vraag, kan Oekraïne dat doorzetten naar eigenlijk weer gewoon het momentum naar zich toe trekken en de Russen in de verdediging schoppen? En het kan. Het zou maar zo kunnen dat ze zover komen, maar het is nog niet zover. En ja, dat zullen we dus even moeten kijken of we dat gaan zien. Ik denk dat het voor Oekraïne wel van groot belang is om dat te laten zien. En ik denk dat Zelensky heel snel persoonlijk echt face-to-face met Trump moet komen. Want ik acht dat als enige kans dat hij Trump op andere gedachten kan brengen. Want de rest van de regering Trump, daar hoeft Trump maar van te zeggen van dat en ze draaien om als een blad aan de boom. Dus dat moet even gedaan worden. Je moet natuurlijk Trump zelf eventjes aangeven van dit zouden we zo willen zien. En als Trump dan zegt het moet anders, dan moet het ook echt anders. Dan moet iedereen dat ook doen. Die kracht, die macht heeft Trump op de Republikeinse Partij. Op die mensen die voor hem werken. Ik begrijp niet hoe het mogelijk is dat zo'n man dat voor elkaar heeft. Maar hij heeft dat voor elkaar. Er is maar één iemand die Trump echt in zijn gezicht durft te zeggen dat hij president niet is. En dat is het 4-jarig zoontje van Musk. En dat heeft dat jongetje niet voor niks. Want dat heeft hij van zijn vader. Want zo'n kind zegt niks zonder dat hij dat al van zijn vader heeft gehoord. Maar het 4-jarig zoontje van Musk heeft in de Oval Office tegen Trump gezegd: je bent helemaal de president niet. Dus ja, eigenlijk is het fantastisch dat dat zo is. Maar een kind van 4 heeft meer ballen dan de hele Republikeinse Partij bij elkaar. En ja, dat is toch wel heel triest. Maar dan geeft het wel goed aan hoe die Republikeinse Partij in Amerika ervoor staat. En ja, wat voor mensen er dus zijn aangesteld, zo onder andere Pete Hegseth, die echt totaal de ballenverstand van politiek hebben. Waarom doe je dat de Verenigde Staten aan? Dat is gewoon pertinent een teken van het verval van een rijk. Dit zien we nu als de eerste, zeg maar eigenlijk strubbelingen van een rijk in verval. En dat gaat alleen nog maar erger worden, normaal gesproken. Alleen een rijk in verval kan soms lang duren. We hebben Amerika gezien, tot de jaren 70 was er echt groei. Toen is het een tijdje wat slechter gegaan. Toen is het toch weer even een opleving geweest. Ja, en die lijkt nu ten einde te zijn. En ja, dat zie je dan op verschillende manieren. Onder andere monetair gaat het natuurlijk wel slecht. Dat probeert Trump wat aan te doen, maar hij doet precies het verkeerde. Dus dat is ook wel grappig, dat je dan mensen aan de macht zet die
eigenlijk dat soort dingen gewoon verkeerd aanpakken. En Amerika zou het nodige moeten doen, maar ja, dan moet je bijvoorbeeld die USAID, dat moet je gewoon blijven voortzetten. Dat is ontzettend belangrijk. Het is heel erg belangrijk, ook voor de economie, maar ook voor de goodwill in de wereld. Ja, dat is hetgene wat Trump wil stopzetten. Alle hulp stopzetten in Amerika staat gelijk met 1 week geldcreatie in Amerika. Dus het heeft helemaal geen zin om dat allemaal te doen. Ik heb het ook al verteld in de video met Harm van Wijk. Eigenlijk gaan we nu zien dat er voor heel de wereld heel veel mensen van honger zullen sterven, omdat Trump een weekje geldcreatie teniet wil doen door dus heel het programma stop te zetten. En ja, dat heeft hij straks op zijn geweten. Daar zal hij helemaal zelf niet mee zitten, want hij heeft gewoon geen geweten. Maar dat is wel het feit dat dus dit gaat gebeuren, dat er dus heel veel mensen gaan omkomen van de honger, vanwege het feit dat Amerika stopt met die hulp. En dan gaat die hulp die vanuit China gaat komen, want die gaat komen, die gaan gewoon niet op tijd komen voor heel veel mensen. En ik vind dat gewoon heel erg triest dat dat gaat gebeuren, dat die armste mensen in de wereld slachtoffer zijn van een enorm slecht politiek beleid in de VS. En ook Oekraïne is zometeen slachtoffer, als we niet opletten, van een enorm slecht beleid in de VS. En ja, daar zullen we dan toch, ook wij, daarmee moeten leven. Het zit ook op ons geweten, want wij kunnen als Europa wel een vuist maken, maar die moet je ook willen maken. En dan gaat het geld kosten, dan gaat het misschien zelfs wel mensenlevens kosten om de Russen tegen te houden. Doe je het niet, reken er dan maar op, dan komen er 25 miljoen Oekraïense vluchtelingen naar West-Europa. Dat is dan het punt. En ja, de Russen komen erachteraan, dat denk ik wel. Maar goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!